mocht er toch een keertje niks te doen zijn, wel, dan kan je gewoon altijd de fiets nemen, want onze provincie is ook zeer mooi om te fietsen. Heel veel mooie plekjes die je bijvoorbeeld langs het fietsroutenetwerk kan terugvinden. En daarom is ook onze oproep deze afgelopen weken altijd al geweest om ons te laten weten wat nu jouw favoriete plekje is langs dat fietsroutenetwerk in Limburg. Heel veel leuke reacties die we binnenkrijgen en vandaag zit niemand minder dan Frank van Orshoven bij ons. Want Frank, jij hebt ook een foto ingestuurd van jouw favoriete plekje, hè? Dat heb ik gedaan, ja. Ik heb een foto ingestuurd van de Oudsberg. Ja, zullen we even kijken welke foto jij hebt ingezonden? Heel mooi. Ja. Ja, het doet een beetje denken aan warme woestijnvlakten, maar uiteindelijk is dit maar gewoon in Meeuwen. Dit is in Meeuwen-Gruitrode Ja. en eigenlijk had ik u tientallen foto's kunnen bezorgen van de Duinengordel, waar dat de Oudsberg een beetje de meest bizarre plaats van is, namelijk dat landschap. De Duinengordel is een gebied in Meeuwen-Gruitrode, op Glabbeek en een klein stukje Maaseik en Bree. Ja. En dat is de hoogste landtuin van Vlaanderen. Was vroeger 95 meter hoog, is door de mens, door de wind, is er een stukje vanaf. Nu zou die nog een 88 meter boven de zeespiegel zijn. Ja. Als je boven op de Oudsberg gaat staan, dan kijk je eigenlijk prachtig over de bossen. Dus het is een heel mooi gebied. Ja. Nu, hoe is die Oudsberg ontstaan? Een heel stuk verder, binnen die Duinengordel, is zand opgestoven. En daar zijn gaten ontstaan en die gaten hebben zich gevuld met water. En dat zijn vennen. Okay. En dat is het mooie aan dat gebied. Dus je hebt daar ook water, hè? Want dat zagen we op de foto niet heel goed. Nee, maar dat is een heel stuk verder. Daarom dat ik heb gezegd, ik kan tientallen foto's bezorgen van dat gebied de Duinengordel. Dus op heel andere plaatsen, ook aan het fietsroute-netwerk, is het zand weggewaaid, duizenden jaren geleden. En daar heb je prachtige vennen, bijvoorbeeld de broekven in Meeuwen, turfven, ruiterskuilen. Ja. En dat zand heeft zich opgestapeld op andere plaatsen en dat is dan bijvoorbeeld de Oudsberg. Ja, als ik jou hoor vertellen, dan moet het wel een gigantisch groot gebied zijn eigenlijk. Het is ongeveer 3000 hectare en dan hebben we het militair domein, het schietterrein, nog niet meegeteld. Als dat erbij zou komen, of als je dat erbij zou mogen tellen, dan is het 5000 hectare, wat dezelfde grootte is als ons nationaal park bijvoorbeeld. Amai. Ja. En toch is het niet zo heel gekend in Limburg. Nee, maar ze zijn eraan bezig. Ja. Dat komt wel goed. De gemeente Meeuwen-Gruitrode samen met Maaseik en op Glabbeek en dan het agentschap van Natuur en Bos. De ondernemers, nog allerhande andere groepen zijn bezig om dat gebied op de kaart te zetten. Heel mooi om te fietsen dan. Heel mooi om te fietsen, maar niet alleen om te fietsen. Er loopt een prachtige fietsroute door. Ja. Bijvoorbeeld de knooppunten 32, 33, 34 en nog andere. Maar ook om te wandelen. En ook heel mooi om te ruiteren of te mennen. Oké. En hoe heb jij die locatie ontdekt of hoe ben jij daar terechtgekomen? Ik woon in een deelgemeente van Meeuwen-Gruitrode in Neer-Glabbeek, aan de rand van de Solterheide. Dat is een deelgebied van de Duinengordel. Je hebt de Oudsberg, de Solterheide en dan de Donderslag. Dus je woont daar eigenlijk in de buurt? Ik woon daar in de buurt, ik werk daar in de buurt. Ja. En zodoende? En zodoende, ik ga daar ook heel regelmatig mountainbiken. Ja. Dus dat kan ook, dus dat is ook een vorm van fietsen natuurlijk? Ja, maar spijtig genoeg zijn er daar nog geen aangeduide routes. Ik denk dat men daaraan werkt en dat dat wel zal komen, maar momenteel moet je als mountainbiker dan toch wel je weg kennen. En het is een groot gebied, je zou niet de eerste zijn die verdwaalt. Ja, gelukkig heb je een mobiele telefoon om... Ga je veel fietsen zo? We gaan iedere vrijdag met een paar vrienden. Oké. En dat is puur recreatief, dat is geen recreatief. competitie? Op het einde doen we wel een spurtje. Ja. Dat hoort erbij. Ja, dat hoort erbij. Fantastisch. Ja. Zeer goed. Ik vond het heel fijn dat je erbij was om wat meer te vertellen over die mooie duinengordel in Meeuwen-Gruitrode, waar we eigenlijk zelf heel weinig van weten. En nu weer een stukje beter. Oké, dank je wel. Heel fijn. Ja, goed. Heb je zelf nog leuke foto's? Laat het ons gewoon weten. Via toerismelimburg.be kan je je foto insturen. En uiteindelijk kan je ook stemmen trouwens op de foto's die al ingezonden geweest zijn. Zo kan je mooie prijzen winnen. Elke ingestuurde foto krijgt sowieso een gratis fietskaart. En je kan ook nog veel andere mooie prijzen winnen. Dus zeker de moeite om jouw favoriete plekje te bezorgen.